Ruim 100 euro hondenbelasting in Venlo. De vervuiler betaalt. Ik vind dat schandalig. De hond is zoals van mijn dochter. Klaagt zij wel eens over de hondenbelasting, dat die duur is hier in Venlo? Nee, daar klaagt ze niet over. Maar wel dat die hondenpoep en dat allemaal niet opgeruimd wordt. De belasting moeten we toch betalen voor een hond, dus een beetje meer opruimen misschien. Ja, want er ligt hier nogal gaat poep op de grond. Heel veel, ja. En dat ondervinden we zelf ook aan den lijve. Ik heb van die zakjes bij me. Dus dat doe ik zelf als de ontlasting erin. En dan gooi ik het weg. En als iedereen dat doet, dan is misschien de belasting ook goedkoper. Een hond is een hond. En of je nou in Venlo woont of Eindhoven of Maastricht, ik zie het verschil niet. Dus voor mij mogen ze het allemaal wel lekker gelijk trekken. Kattenbelasting betalen. Want die lopen hier ook maar gewoon vrij rond en wij moeten aangeleend houden. Wie niet wil betalen, zou een aantal kilometer verderop kunnen gaan wonen. Hondenbezitters hoeven bijvoorbeeld in Horst aan de Maas en Peel aan Maas geen belasting voor een huisdier af te staan. Nee, ik voel me fan neer. Nee, echt niet. Nee, daar ga ik niet veel verhoezen. Nee. Er zit niks anders op dan te betalen dus. En de honden zelf, die hebben er scheid aan.